Net in steende het minder waar hebben de festivalgangers er wel zin in. Heeft u er zin in? Ja. Ja. Maar dan begint het met dit weer. Ja, maar morgen wordt het heel zonnig. Trots de drukte worden er extra karkens inzet bij het bagagevervier naar Friesland. Normaal staan we alleen op Vlieland, maar speciaal voor dit weekend komen we ook hier in Hallingen. En dan pakken we extra tassen aan en gaan we heen en weer. Ook de rederij had maatregels namen in verband met de drukte. Dat is wel een aardig puzzelwerk in het begin van het jaar om als we de chainsregeling maken om de verdelingen te maken. Het is ook net zo heel handig om dat tegelijk te hebben. En alleen nog, ja, we komen er altijd wel uit. En dan zetten we maximaal in op het eiland Vlieland en tegelijk maximaal brengen we de mensen gewoon naar Terschelling. Het komt de festivalgangers dit weekend net goed uit, de trein net rijden. Arriva werkt het sneeuwen en snijden onder het spoor en zet extra bussen in. Ja, dat is nou niet zo handig met het festival. Dus ja, jammer. Hoe hebben we jou het oplost? Nou, ik ben nu met een vriend meegereden. En op de terugweg zie ik nog wel of ik met de bus meega of dat weet ik nog niet.